Nou, ik ben inderdaad hier gekomen van Wikimedia Nederland. We zijn hiervoor eerst op Aruba en Curaçao geweest. En nu hier op Bonaire, waar het heerlijk is. En wij hebben een project opgezet, Wiki Goes Caribbean. En dat betekent dat we heel graag willen samenwerken met de mensen hier, die de meeste kennis en informatie en natuurlijk foto's en video's hebben van Bonaire of van andere Caribische eilanden. En we weten namelijk gewoon dat op Wikipedia, de Nederlandstalige Wikipedia, maar ook de Engelstalige Wikipedia, dat daar heel veel informatie over Bonaire mist. En wij willen eigenlijk graag hier mensen leren kennen die die informatie wel kennen en wel hebben en foto's hebben. En dan hopen we dat we iedereen enthousiast kunnen maken om ook op Wikipedia mee te werken en te vertellen over Bonaire en over de geschiedenis en over de planten en beesten. Kan iedereen dit doen? De Wikipedia is voor iedereen inderdaad. En je kan op heel veel verschillende manieren meewerken. Je zou een artikel kunnen schrijven. Dat is eigenlijk het grootste werk. Maar nog veel leuker is het eigenlijk om een artikel wat er misschien al wel is, maar wat nog heel klein is, om dat uit te breiden. Of om juist, wat ik net zei, foto's te maken en die bij een Wikipedia-artikel te zetten. We hadden bijvoorbeeld gezien hier bij de artikelen over Kralendijk dat er maar 2 kleine foto's staan. En we zouden zeggen, maak meer foto's, maar ook van vogels of van de stranden of van musea. En iedereen is welkom. Wij zeggen ook altijd, voel je vrij en ga je gang. Be bold en doe het gewoon. Laat je niet stoppen. Wij zijn hier inderdaad hartelijk ontvangen door Fui Kubo. En we hebben hier workshops gegeven. Gisteravond hadden we een workshop waar we vooral hebben uitgelegd wat je kan doen op Wikipedia. Wat ik net ook zei, allemaal verschillende dingen. En hoe je foto's bijvoorbeeld kan uploaden. En nu zitten we hier op donderdagochtend. En dan hebben we weer een workshop, maar waar we iets meer samen met elkaar echt gewoon direct aan het werk kunnen gaan. Dus iedereen heeft een laptop meegenomen. En we zitten nu echt achter de laptop om gewoon een artikel te maken of informatie toe te voegen. En er zijn een paar mensen die ook aan de slag gaan, geloof ik, met foto's. Dus vandaag is echt een actieve workshop. En met pastetschi en water, dus het is heel gezellig. Er is net een artikel geschreven over een hoogleraar die onder andere aan de Nederlandse Universiteit werkt in Amsterdam, maar ook bij verschillende organisaties werkzaam is op Curaçao in dit geval. Maar er is inderdaad al een artikel geschreven en er zijn mensen druk aan de slag om artikelen uit te breiden. Er waren vandaag ongeveer, gok ik, 12 mensen ongeveer. En de meeste mensen waren gisteren geweest ook, gisteravond. Dus dat was eigenlijk de eerste kennismaking voor velen met echt wat je met Wikipedia kan, hoe het werkt, dat iedereen eraan kan meewerken. Dus het waren veelal mensen die, zoals ik heb begrepen, wel hadden gehoord, maar niet echt nog wisten dat je daar gewoon zelf al meteen mee aan de slag kan en vooral ook hoe je dat dan doet. Dus vandaag was iedereen er wel mee bekend, maar we zijn allemaal enthousiaste nieuwe Wikipedianen, zoals wij dat noemen. Mensen die aan Wikipedia werken. Wij zijn morgen ook nog op het eiland. We gaan van het weekend weer terug naar Nederland. Dus ja, als daar mensen nog zin hebben, misschien via Fui Kubo of via andere contactpersonen, laat het ons even weten. En dan kunnen we zeker nog een keer bij elkaar gaan zitten om even te vertellen hoe je iets kan schrijven of hoe je bijvoorbeeld een foto kunt uploaden die je hebt gemaakt. Er is ook een Papiamento Wikipedia, natuurlijk een Engelse en een Spaanse. Dus werk op een Wikipedia die je zelf het leukst vindt. En de controle, net zoals dat iedereen kan schrijven, kan ook iedereen controleren. En dat gebeurt ook wel, zeg maar, bij wikis waar er een groot aantal mensen meewerken. Maar er zijn ook mensen die het leuk vinden om alle nieuwe artikelen bijvoorbeeld te controleren. Of alle artikelen waar wijzigingen in zijn gekomen. Dus ook alle mensen die meewerken aan Wikipedia controleren ook of er geen schrijffouten in staan of dat de informatie wel klopt. En daarom is het ook altijd wel belangrijk om bij een artikel te zetten van ik heb dit niet bedacht, deze informatie, maar dit heb ik hier in dit boek of in dit artikel of gevonden, zodat het ook duidelijk is waarom je iets erin zet. Maar het wordt dus door iedereen gecontroleerd. Het is ook zo als je iets op Wikipedia zet, dat er niet eerst een redactie is bijvoorbeeld die moet controleren of wat jij hebt geschreven wel goed is. Maar in de praktijk
controleert iedereen het eigenlijk en halen we op die manier ook de fouten eruit. Doordat 20 mensen het artikel hebben bekeken, zeg maar. Dus ook dat is echt samenwerking van mensen die op Wikipedia schrijven.